zou heel mooi zijn dat er neodonoren bij komen. En omdat dan, zodat dat er meer mensen binnen die hun bloed beschikbaar stellen. Want het is een hele lietse moeite om dat te doen. 14 juni is het Wrâld Bloeddonorday. Een dag waarop stilstaan wordt bij het belang van bloeddonage. Voor Petra Nicolai van Kalmesweer is dit onderwerp heel persoonlijk. Haar twee benen hebben een erfelijke bloedafwijking met de naam sferocytose. En in 2017 ging het heel mis doet ze met haar been op vakantie wie. Nou ja, dat gaat net lang door, want toen werd Martijn heel ziek. Je was best wel heel suf en ik was heel bleek. Op een gegeven moment kreeg ik koorts en die begon te spuien. En dan op een gegeven moment Justin ben gewoon zo ziek. Op een bank liggen. Ja, dan is er maar één bed te plakken, dat is naar huis. Dus we hebben de boel inpakt en ik ben met hun naar huis gegaan. Nou ja, en toen eerst maar naar de huisarts. Ja, en toen bleek het HB zo leeg te zijn dat we dus voortdurend moesten naar het ziekenhuis. Martijn kreeg in het ziekenhuis 2 bloedtransfusies. En als we het nog net genoeg, was ik haar jongste zoon Thomas ziek. Ik kreeg oral die wie naar thuis en toen was zijn broertje ziek. Ja, en die kon ik voortdurend. Dus we konden weer richting het ziekenhuis. Alleen dat hier gaan ze dus elk 2 bloedtransfusies gewoon. En daar is het geluk op blijven. Petra is zo'n die het bloeddonor. Al 8 jaar lang. Ik heb me in het ziekenhuis persoonlijk omgemeld. Ja, toen Thomas daar nog lag. En toen rekken hun neefje Jaden dus ik in het ziekenhuis. Ik mij hetzelfde. Nou ja, en toen had ik me dus omgemeld. Nou, ik vind het best wel stoer dat men dat doet, ja. En doe? Lief. Het wie voor u nou heel tegenbij. En beide band die gaan dus, moesten bloed hebben. Dus ik vind het, in mijn eigen is het net meer als normaal dat je wat terugdoet. En in de hoop dat je daar ook andere mensen mag helpen. Vooral doen en het kan een beetje zeer, maar dat is alleen het naaldje dan.